Welkom bij deze eerste kaarroute van het jaar. Ik ben hier bij Galerie Koopmans in Jennewoud, want die heeft een mooie en gevarieerde wintertentoonstelling maken met werk van verschillende kunstenaars. Een uitstalling die zeker de moeite waard is om even hinnen. Aast meer eerst een oorzicht van wat er oorstig in deze kaarroute zit. Ze gie al jong haar dream achterom, Margarita Brinksma. Nu is ze in Spanje professioneel flamenco-danseres. Maar altijd wie ze even thuis in Ljouwert en verzorgen ze een optreden in een Lieds Spaas Iethuske. Er is een soort kritiek op de culturele haatster 2018. Ze roegelen je om elkaar heen om te roepen wat er al je misgaat. Maar hoe maakt dat dan al? In de kaarroute een brainstorm sessie met een paar van die criticasters. En jongeren die een klassiek muziekinstrument bespelen, kennen te lonen bij het Fries Jeugdorkest, als ze mooi met muziekmaatje willen. Maar ik bij het Jeugdorkest Nederland. Wietske Holtrop van Kresleer is op dit stuit de enige uit Friesland die bij dit orkest zit. We beginnen met een vrouw die het al vrij jong haar dream achterna ging. Margarita Brinksma. Ze groeide op in Ljouwert, maar ging naar Spanje en was er een professioneel flamenco-danseres. Bij de crisis is ze eventjes verrond thuis en joeg ze een aantal workshops en optredens met haar verste gitarist Miguel Puerta. Wij zochten erop in haar ouderlijk huis, maar we gingen even mooi naar een optreden in een Lieds Spaas restaurantje. Ritme is alles in de flamenco en dat is de passie van Margarita. Dan ga ik hier een keuze maken. De doensgenen had ze dan misschien van haar ouden, maar rock'n'roll, dat is het net voor haar. We waren op vakantie in Spanje. Ik was op vakantie met mijn ouders en mijn broertje. En ik hoorde muziek. En toen gingen we naar beneden, we waren in een appartement. En we keken daar. En het was een restaurant, een klein restaurantje. Met een stuk of 4 dansers die waren daar aan het dansen. Met hele mooie muziek. En ik was meteen verkocht. Ik dacht van, dit zou ik ook wel graag willen doen. Ik ben eerst hier in Leeuwarden begonnen. Na de terugkeer van de vakantie zag ik toevallig een poster in de stad van flamenco-lessen. Dus daar ben ik meteen heen gegaan. En toen is de belangstelling steeds groter geworden eigenlijk. In de lessen vond ik het zo leuk. Ik dacht van, nou, dat wil ik eigenlijk iedere dag gaan doen, niet 1 keer in de week. Hoe kon je dat zo snel oppikken? Heel veel oefenen, denk ik. Maar ik moet nog heel veel leren. Ik denk als ik 80 zou zijn, dan dat ik nog steeds door ga leren. En toen ik begon, heeft mijn vader een stuk hout in de garage hier gezet. En dan zat ik iedere dag op te oefenen hier. Totdat ik naar Spanje ging en daar verder ben gegaan. Het verhaal van zangeres Denise Rivera is correct oorsom.
Zij is opgegroeid in Spanje en leeft nu in Friesland. Margarita en Denise kennen elkaar nog van de flamenco-squalen in Ljouwert en treden vaak met elkaar op. Het is zo onverklaarbaar. Ik zeg het heel vaak. Zij is in Friesland geboren, maar haar ziel, haar lichaam, haar hart, die horen in Spanje. Maar juist wel zo mooi dat iemand uit een ander land zoveel passie kan hebben voor de muziek en het dans van een andere cultuur. En ja, dat maakt haar wel uniek. En ook de combinatie die zij maakt tussen de flamenco, die echt puur flamenco, en ballet en haar gymnastiek, dat maakt haar dans heel uniek. Er is eigenlijk geen flamenco-danseres die kan doen wat zij doet. En daarom is Margarita zo speciaal, denk ik, als danseres. Flamenco gaat over het leven. En het heeft dus alle facetten van het leven in zich binnen de dans, binnen de gitaarmuziek en de zang. En dat leidt van vreugde en geluk tot droevigheid, triest, alles eigenlijk. En dat vind ik juist zo mooi aan de flamenco. Neem jij elementen vanuit het Hoge Noorden mee? Misschien af en toe wel. Misschien af en toe de coolheid, wat de mensen zeggen van het Hoge Noorden. Maar het is ook wel... ik denk dat de mensen uit het Hoge Noorden juist wel heel veel corazón, in het Spaans, heel veel hart hebben. En het gevoel zit binnenin. En dat moet dan in de dans uitkomen. Ik denk dat in de dans het een goede manier is om het eruit te laten komen, zeg maar. Er is de laatste tijd nog wat kritiek op de culturele haardster 2018. De organisatie soort onzichtbaar wezen, te min kwaliteit hebben en geen duidelijke visie deel lezen. Zo reden we het net op. Dat is kwart van de kritiek. Wilst een hele soort mensen het idee van de culturele haardster best wel zitten zeggen. Joeke Kroeze die zwielen een aantal van die criticasters bij elkaar om van haar te vernemen hoe het dan wol maat. Het idee weer om met zo'n mensen om tafel te zitten, maar als doel een idee. Want de ambitie van de gemeente Ljouwert en de provincie om culturele haardster te worden in 2018 is de vol, maar er is nog geen concreet plan naar 2 jaar van tarriering. Aan tafel een jongeres, een kunsthistoricus, een journalist, een eigenaar van een evenementenbureau, een filmregisseur, een conceptdenker en kunstenaar en de voorzitter van Liert. En ik had de indruk dat je gekke mensen vroeg. Dus Ja, dat klopt, hoor. ja. Ik hoop allemaal ik hoop met gekke mensen aan tafel te zitten. En ik had het idee dat het ging vanavond om wat moet daar gebeuren. Want dat mis ik zo vaak in al die discussies. Waarom en wie zijn wij, maar nooit wat. Nee. En laten wij het nou vanavond eens hebben. Wat gaat er gebeuren? Gekke ideeën. Ja. En nou ja, laat de geest waaien. Het leert mij zo leuk als zij van nou, alle Friesen, want wij zijn natuurlijk altijd heel ondernemend geweest. En alle Friesen om uitens een lied te maken, Friesen in Nijs-Zeeland, waar ze dan ook maar zitten maaien. Om de muzikale prachtig mooi nummer van te maken. Want er zitten natuurlijk in Boetelaan ook een heel grote Friesen. Een heel mooi nummer en dan overal waar je opnemen. Dus dan die taak, maar zo horen. Dat wil ik wel, hè? We are the world of zo. Neem nog maar iets. Maar dan met Friese artiesten rondom uit de hele verhaal. Waar zeg maar zitten. Ja. Ik heb de Roenai zitten denken. Ik denk van hoe kan het dan in de breedte, trof verschillende culturele instellingen, hoe kunnen die dat droegen worden? Dus hoe kunnen die daar maar aan de slag?
Nou, ik denk als het theatervrij is, om maar eens een voorbeeld te nemen, zo van toch iets met het zwart van Grutte Pier, dat die daar een fantastische voorstelling om mooi te kennen. Als het mij zegt, dan wordt er daar een filmpje van maken, het script hek al klaar. Als het zien Anneke Dauma zegt van, kist er daar een liedje van maken, kan Anneke Dauma mooi, was correct zijn, maar al die mensen uit de hele wereld kunnen er een geweldig liedje van maken worden. Nou, bijvoorbeeld. Dus iedereen kent iets mooi dat gegeven. Daarom noem ik het ook met opzet het zwart van Grutte Pier, want dat is iets algemeens. En als je doorfilosofeert over het zwart van Grutte Pier, dan zou je zelfs daar ook nog aan kunnen haken dat het bijvoorbeeld met het zwaard zouden we in één keer de krimp in Friesland teniet kunnen doen met één grote slag. Misschien ben jij wel ambitieus. En de Friesen niet. Nou, kijk, wat ik wel vaak meemaak, gewoon in mijn eigen leven, is dat mensen wel vaak tegen mij zeggen van, doe maar even gewoon, joh. Ik bedoel, hou nu maar even op. Ik ben wel van mening dat het van onderop komen maakt. Het kan net zo wezen wat Grietek zei, als je iets van boven dan, dat mensen dwaan maken, wordt het nooit wat. Nee, maar dat zijn wel... Ja, maar hoe krijg je dat dan? Want dat is nou even de vraag. Ik vind wel dat we andersom moeten denken. En ik vind dat heel veel Friesen wel denken van, nou inderdaad wat Daan zegt van, nou je doet maar gewoon, en, nou eerst maar eens even zien wat het wordt. En, nou, dat is ook allemaal waar en de nuchterheid daar ben ik ook hartstikke voor. Ja, maar ik vind dat we groot moeten denken en dat het vanzelf wel kleiner wordt. Daarom ben ik ook voor culturele haatstijd, want het is groots bedacht. Het is in ieder geval, het vehikel is in ieder geval wereldwijd interessant. En als dat niet lukt, dan wordt het kleiner. En uiteindelijk is het misschien een piepklein evenementje wat in 2018 overblijft hier in Friesland. Maar ik denk dat dat ook van eminent belang is, dat we dus wel iets gaan realiseren. Ik heb nog wel een idee, maar het is eigenlijk, ik heb het net inhoudelijk alleen nog het idee dat er iets mee kan. Nou, die zei zo'n hoe het leeg het cirken. Er zijn nog een aantal die beroept, maar de meeste cirken ben leeg, hè? Ja. Ik is lekker griet, ik get even bij. Ja, ik best. Daar zoest iets bij, dat denk ik in als theaters. Maar dat is toch van de één op één. Eigenlijk met je een hele oren gedachte had, die dan naar Utrecht komt in al die leest in de kerk. Ja. Ik vind het een heel goed idee, hè? Ja. Het is nog iets moois, maar er moet nog heel verhaal, het moet een oren ingang hebben. En wat uitkomt erbij, iets mooi, al die leest in de kerk. Ja. De Elfsteden. Daar is alles mee gebeurd wat je kunt bedenken. Dat iedereen is er kopziek van. Maar toch, als je naar Europa gaat, dan kun je er niet omheen dat je als je Leeuwarden begin- en eindpunt van de Elfsteden, dat je iets bedenkt met die Elfsteden. Wat zou ik nou leuk vinden met die Elfsteden? Want ik vind 2018, ja, hoe ouder wordt, hoe sneller het gaat. Dus dat is al zo. Laten we nou 3018 eens eventjes in je geest nemen. Ik kan me wel voorstellen dat je 11 toparchitecten uit de hele wereld een visioen laat tekenen van hoe ziet over 1000 jaar die Elfsteden eruit. Misschien zijn ze er niet meer. En wat is het landschap waar we dan mee te maken hebben? Het is niet onze zorg, maar ik vind het wel een fascinerend idee. We zitten hier ook omdat we gewoon graag ermee aan de slag willen. Omdat we willen laten zien dat het er wel in zit. Dat het niet een onduidelijk verhaal moet zijn. Dat je dus gewoon antwoord moet geven op die vraag waar we mee begonnen. Wat gaan we dan doen? Eens kijken wat een mooi programma we al even zo bedacht hebben. Eén ding laten we wel zien. Laat de geest waaien, zei ik. En als je, wat jij zegt, als je gewoon een paar mensen bij elkaar zet die echt willen die geest laten waaien, dan kan er al op één avond wat gebeuren. Ja. En dan laat dat nou datgene zijn wat wij vanavond laten zien. En vergeet de rest. Ja. Maar als we dat kunnen laten overbrengen, dan willen we wel proosten. Nou, prut, hè? Zo lekker is die put. Dit kwartier is nog lang net klaar. Er komt meer. Maar wat? In Neet op Vreed, het vervolg. Zie je dat? Het zijn maar stippen. Maar als je de vierde al gist, dan zie je wel hoe die sfeer erin zit. Het prachtig, al je die kleuren van die loft en van het winter. En hoe het mensen dan binnen waar heuken hier en dat het dan... Ja, doe haast me. Dan doe ik voort voor eigen wat winter, het shirt van vriezen.
Anje Wester, het in Jennewoord Galerie Koopmos. Ze is de dochter van schilder Klaas Koopmos en zus van Gosse, ik kunstschilder. Ze exposeert op dit stuit werk van meerdere kunstners onder de titel Winterfleur. Wat is de filosofie van de galerie? Nou, dat zit ik te vertellen, er zit daar helemaal geen filosofie achter. Dat het geen filosofie is. Dat je door wat het dichtst bij jou leidt. Zo, ik hier achter de schermen altijd mijn werk van huis aan de gang geweest. En ik hou heel wat van schilderijen, sowieso. Maar ik hou gewoon van mooie dingen. En ik denk dat jouw dingen door, als je het bij jou past, dat het dan best, dat is het langst uithaast. Laat me dat maar zeggen. Wat is nou iets waarvan de stoot van ja, hier ben ik wel heel erg wies mee. Dit soort werk hier te hebben. Dus als ik buiten mijn familie even ben, he, dat, wat mij heel wat aanspreekt altijd, dat is mijn sokzek. Dat is mijn Henk van Eck. Een man die zijn hele leven lang hier met dwaande west had met altijd een jonken. Want ik had dus kunsters die net 1 cent subsidie krijgen. Ze maar daar is zelfs tijd. Ja. En slaagt het dat maar die kunst? Nou, daar wordt haast net een rikje van. Nee. Dat is gewoon zo. Daar moet je heel eerlijk in wezen. En die had gelukkig meer nodig als de andere. Maar doe maar net denk ik zelf laat geld verdienen met kunst. Dan kan je het vergeten, vooral in deze tijd. Dankzij onze Halbe Zilstra. Ja. Maar de verheging van de BTW. Maar zoals dit ik dat het mijn zoveel leefde mak is. Die man die zit heel dicht bij het boeddhisme, zei het zelfs. Het hele pure, daar gaat het om. Prachtig van vormen en dan had er dit van porseleinklaaien maken. Wat met heel heeg gestookt worden. Schilderijen, beelden, sieraden, lampen en meubels. Alles ken je. Wat zij het maar mooi vindt. Dat is het idee achter de galerie. Ze stond echt alles aan, hè? Om aparte stronken te vinden. Of dingen van skippen. Weet je wel? En daarna maakt ze dan haar lampen. Het keus maakt je ook het leven maaier meidje. Dat is misschien mijn drijfveer wel. Het wat bijzonder is. Ja. Hey, wat is hier een leuke galerie. Echt weer. Nou, dank je wel. Hier sta je wel eens weg. Jawel. Ja? Jawel. De tentoonstelling Winterfleur, mooi werk van Gosse Koopmos, Henk van Eck, Evelien de Boer, Sharon van Beek, Hans Jouta, Marianne Lops en Hendrik Wester is nog ontemooi 24 februari. Sjoeg verrieperingstijden op de site www.galeriekoopmans.nl. Als je jong bent en je bespeelt een klassiek instrument en je wil met orenjongere muziek maken, dan ken je bij Gelijks auditie doen bij het Fries Jeugdorkest. Maar dan ben ik orenmogelijkheden. Het Jeugdorkest Nederland bij Gelijks. Dat is een club van 80 jongeren en die studeren in de vakanties. Zeker in de Christvakantie winnen ze bij elkaar en kroepen ze bij elkaar in een jeugdherberg. En dat is keten, maar vooral ik heel hard studeren. Wietske Holtrop van Gersleert, die zit bij dit orkest en is een van de 10 cellisten. En dat is een heel fanatiek groepje. Net 1, maar 2 bussen binnen de Ropperdiek om het Jeugdorkest Nederland te vervieren. Ze komen nu van de jeugdherberging Doorwerth bij Arnhem. Daar hebben ze correct 3 dagen gerepeteerd voor de wintertournee. De muzikanten komen overal uit het land. Dat voor de concerten worden de Christ en een part van de zomervakantie opofferen. Ljouwert is het eerste plak dat het Jon aandacht op deze wintertournee. Ik ben Wietske en ik speel cello en dit is mijn 2e jaar in het Jeugdorkest Nederland. Ik wil graag even ons groep voorstellen. Ja, hoi, ik ben Rogier. Hoi, ik ben Rosa. Hoi, ik ben Esther. Ik ben Dominique. Ik ben Simon. Nicolien. Ik ben ook Rogier. Ik ben Jan. Ik ben Jinja. 10 solisten dus maar laatst. Wietske Holtrop van Gersleert is dit hier de enigste muzikant in het Jon uit Friesland. En daarom weer ze ook wat let voor de laatste repetitie. Want ze moest nog even voor de radio van Omroep Friesland. Speel je nou automatisch alle jaar hetzelfde op een goede manier? Of zit er een leiding in? Simon, dat is onze aanvoerder.
Dus eigenlijk, ja, wij spelen op hem of op de dirigent, dat kan allebei. Maar in ieder geval Simon, die zit natuurlijk vrij dicht bij de dirigent, dus dan is, hij kan alles heel goed volgen en als je achteraan zit is dat wat lastiger. Dus dan ja, moet je eigenlijk hetzelfde doen als Simon, dat is eigenlijk onze leider. Je moet gewoon heel goed kijken wat hij doet, hoe hij strijkt, waar hij strijkt, wat hij speelt en ja, goed luisteren. De bedoeling is dat ik de streken alvast op papier zet en dat ze het daarna overnemen en dat ze dan gewoon allemaal de goede kant op strijken. Jaarlijkse strenge audities zorgen ervoor dat het orkest op topkwaliteit blijft. Behalve talent moeten de jongeren ook ambitie hebben en de discipline opbrengen om erin te investeren. Nou, jullie spelen muziek van niveau, maar jullie zijn natuurlijk ook een soort, bijna een soort familiegezelschap. Of jullie gaan ook met elkaar in de jeugdherberg 3 dagen zitten. Ja, klopt. Hoe? 5 dagen. Ja. Ja. Vet leuk. Vet leuk. Ja, dat is superleuk. Maar hoe werkt dat op de muziek? Ik bedoel, het lijkt me als je het gewoon heel erg gezellig met elkaar hebt en dan moet je dan ook nog spelen, of hoort dat juist bij elkaar? Ja, het hoort bij elkaar, denk ik. Ik denk als je het heel gezellig hebt met elkaar, dan ga je ook beter met elkaar samenspelen. Elke sectie houdt zo'n beetje een eigen avond, waarbij alle leden dan bij elkaar zitten en dan gaan we gewoon dingen doen. Vooral met non-alcoholische dranken. Je hebt natuurlijk altijd iets wat het fenomeen groepsdynamiek speelt ongetwijfeld een rol. En je hebt binnen zo'n groep van 80 man ook weer kleine fracties. Maar ze hebben allemaal een doel. Ze komen met een plan. Ze komen niet om te keten. Dat is een bijkomstigheid. Ze komen om mooie muziek te maken en zo goed mogelijk muziek te maken. En je merkt ook echt dat mensen op het moment dat het concert aankomen, nou, dan kijken ze uit wat ze doen. Dan gaan ze vroeg naar bed en het speelt allemaal een rol. Ja, Elise en Katja, jullie zijn zakelijk leider en productieleider. Maar hier in jullie boek zie ik staan orkestmoeders. Dat is toch wel echt wat anders? Nou, dat is niet anders. Want eigenlijk, met z'n tweeën doen wij alles. Dus van de postzegels op de enveloppen tot orde houden en zakelijke afspraken maken. Had de repetitie al moeten beginnen, dus ik kom ze halen. Zo werkt dat is. De solisten die verheugen zich op de pathetiek. Nou ja, dat is natuurlijk, weet je, het is het hoofdstuk in ons programma. Het is een icoonstuk en dat is voor iedereen in het orkest. Maar dat werkt ook waar voor iedereen in het orkest een belevenis om te spelen. Een aardig part van het orkest wil ik professioneel de muziek in. Ietske ik. Ook al stiet het politiek-economisch klimaat er nou net echt keustig voor. Ja, natuurlijk. Het is, het is niet dat ik daardoor niet conservatorium zou willen doen. Als het uiteindelijk niet lukt, dan moet ik maar wat anders gaan doen. Maar ik laat me er niet door hinderen, zeg maar. Eerst je droom doorzetten. Ja, precies.
Dit weer de kaartroute voor deze week. Na week dan binnen we er weer. En dan zullen we onder oren naar de première van Rispingen. Dat is het nieuwste stuk van Joop Wittermans. Dat speciaal terug Bouke Oldenhof skreun is voor hem. Van zijn 64ste. Van nou bedankt voor het zien. En na week.